Nou, peilingen zijn heel eng. De peilingen inderdaad, ik hoop dat ze niet te betrouwbaar zijn. En ja, inderdaad, Maud komt qua die polls allemaal beter. Maar het is heel verschillend hoor. Sommige, ik hoorde laatst dat er eentje was waar maar 24 mensen hebben gestemd. Dus dat is maar een heel kleine poll natuurlijk. Maar het, is, het zal toch afwachten zijn. Want 12 maart, sommige mensen, ja, de meeste liedjes heb je nog niet eens gehoord. Dus het zal afwachten zijn hoe 12 maart gaat. Ik denk dat alle drie een hele leuke show hebben. En dan... wij doen gewoon ons uiterste best. Blijven dromen. Kunnen we niet doen. En Maud is gewoon ook het bekendste. Dus, nou ja, die film naast bekijkt. Laten we hopen dat de poll niet betrouwbaar is. We doen gewoon in ieder geval. We gaan er gewoon in ieder geval voor. En dan zien we zondag wel. We hebben de paar nummers gehoord van inderdaad Behave en van Maud. Oh, maar eentje. Heel kleine stukjes hoor. Alleen ja, van Behave wel een heel nummer. Maud heeft wel echt songfestival nummers. Ja. Wat swingende Engels dit keer, geloof ik. Benieuwd. Maar alle drie heel verschillend, dat is wel leuk. We maken alle drie hele verschillende muziek, dus het publiek heeft wel wat te kiezen. Dus, ja, daar hebben we, willen winnen, we. Als wij winnen in dan Nederland, gaan we, dan beloven we het Nederlands publiek dat we naar alle 38 landen toe gaan. Om, want we zijn vechtersbazen, als het erop aankomt. We beloven dat, naar alle 38 landen toe. En dan gaan we ook op straat spelen. We proberen al een beetje de mensen kennis te laten maken van ons. Zodat Nederland misschien straks ook nog trots op ons zou kunnen zijn in Athene. Dat is het doel. Ja. Maar dat gaan we echt doen, hoor. Ja, we hebben wel maar 50 dagen, dus het wordt echt een race tegen de klok. Anders maar... mogen we een dag organiseren waarbij iedereen ons onder de modder kan gooien. Als we die belofte niet nakomen. Dan gaan we ook lekker verder, hoor. We gaan wel door. Ik denk dat het eerst huilen is. Nou ja, huilen. Het zou wel teleurgesteld zijn, maar nieuwe plannen maken en weer er tegenaan. Gewoon door. Ja, maar we houden nooit op met muziek maken, hoor. Nee, we hebben het veel te leuk met z'n drieën. We kunnen als gaan we weer op straat gaan spelen, ja. Met petten voor. Heerlijk, hoor.